Hey en welkom bij de allereerste Question Time. En Question Time is een serie waarin we langs allerlei artiesten, muzikanten en verschillende figuren uit de muziekindustrie, daar gaan we bij langs. En dan hebben we een glazen pot bij ons, maar die is er nu nog niet. Maar die gaat er wel komen. En in die glazen pot zitten dadelijk allerlei opgerolde briefjes met daarop vragen. En die vragen kunnen variëren van, goh, hoe oud was je toen je begon in de muziek? Of heb je dit altijd al van kinds af aan willen doen? Of is deze droom er pas later eigenlijk bijgekomen? Nou, we starten gewoon nu met mijzelf als gast. En daarin zal ik jullie gewoon even meenemen in wat ik heb gedaan, wie ik ben. En starten we eigenlijk gewoon het hele avontuur wat we gaan doen samen. Dus de eerste vraag is, wie of wat is Parson? Parson ben ik en ik ben Parson, zo moet je het zien. Ik ben Jarno Sende, ik ben 21 jaar. Ik kom oorspronkelijk uit Zuid-Limburg en ik woon nu in Tilburg. En ik studeer aan het derde jaar van de Rock Academie. Nou ja, vanuit daar, ik heb altijd allerlei verschillende bandjes en projectjes gedaan. En nu denk ik afgelopen jaar, 1,5 jaar geleden, heb ik besloten om mijn eigen act op te gaan starten en het zelf te gaan doen. En dat is Parson geworden. Nou, we gaan gewoon 1,5 jaar even terug in de tijd. De hele opdracht is begonnen op de Rock Academie. En daar had ik op een gegeven moment een blog. En dat heet Eigen Act. Nou, toen ben ik op een gegeven moment begonnen met het schrijven van liedjes. En dat was op piano, toen de tijd nog. Af en toe een gitaartje, maar ik ben hoofdzakelijk begonnen op piano. Dus ik zat 2-3 keer in de week, had ik een repetitieruimte afgehuurd. En dan ging ik gewoon wat akkoordjes bij elkaar zetten en daar een melodie op verzinnen. En af en toe had ik een stukje tekst en dan ging ik aan de hand daarvan werkte ik dat dan uit. En in het begin ging dat best nog wel stroef. En toen dacht ik ook, oh my god, what the fuck heb ik gedaan? Dit gaat nooit wat worden, zou ik maar zeggen. Ik ga die periode niet halen. En op een gegeven moment kwam ik in die feeling van, oh ja, het gaat toch echt wel de goede kant op. En ik vind het ook gewoon heel leuk om te doen. En toen langzaamaan is het een beetje ingeslopen. En toen, nu zitten we 1,5 jaar later en nu zitten we hier. Dus ik ben toen ook, nadat die periode was afgesloten, dat was toen met 3 liedjes volgens mij, ben ik verder gegaan. Heb ik de keuze gemaakt om verder te gaan met de act, Parson. Het was vroeger nog iets heel anders, had een andere naam. Dat was toen de tijd nog FOMO. Ik ben de act gestart vanuit het oogpunt dat ik dacht, oké, ik wil eigenlijk gewoon mensen en voornamelijk jongeren een plekje geven, een community bieden, waar ze zich thuis voelen en waar ze dus ook uitkomen voor hun fouten en daar kunnen terugkijken, niet trots, maar wel, oké, ik heb er wel wat van geleerd en ja, ik heb er een wijze les uitgetrokken. Ik ben daar trots op dat ik dat kan, zou ik maar zeggen. Ik ben daar wel trots op. Dat je gewoon kan terugkijken op de hoogte en de dieptepunten van het leven. Dat is eigenlijk een beetje het motto van het motief van de hele act. Ik ben vanuit dat oogpunt ben ik dus ook mijn liedjes gaan schrijven. Dus ook al mijn teksten gaan eigenlijk over onderwerpen die daarmee te maken hebben. Toen heb ik de keuze inderdaad gemaakt om verder te gaan met die act. En toen dacht ik, oké, maar ik heb dus wel meerdere dingen nodig. Ik heb nog een logo nodig. Hoe gaat de live show eruit zien? Je hebt gewoon branding nodig. En toen kwam ik al snel bij een logo / een herkenbaar iets. En toen kwam ik hierbij uit. De beertjes. En die beertjes die staan eigenlijk voor, als kind greep ik altijd terug op mijn knuffel. En daar ging ik dan overal mee heen. En als ik me dan bang of verdrietig voelde, dan greep ik terug op die knuffel. En eigenlijk vanuit dat oogpunt wilde ik dus ook iets beginnen met mijn act, met zo'n knuffel, met zo'n beertje. Van, ik wil datzelfde als wat ik toen had met mijn knuffeldier. Wil ik nu zijn voor andere mensen, zou ik maar zeggen. Dat je die plek, dat veilig voelen en dat vertrouwd voelen. Dat wil ik heel graag bieden aan mensen, aan jullie. Ik ben inderdaad dus vanuit het liedjes schrijven, dat ging steeds beter en beter. Toen hadden we dus een logo en toen dacht ik, oké, maar hoe ga ik dit dan doen? Want ik ben zelf bassist en ik zong de tracks wel, zou ik maar zeggen, als ik het schreef. Maar dan ga ik het dan live ook zelf uitvoeren of hoe ga ik de act indelen? Ja, toen ben ik gaan nadenken en ook met inspiratiebronnen en zo. En ik vind zelf, acts als Youngblood. Ding, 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 ding. Auw.
Do you know what I mean? En Blackbird. What up, it's your boy Black Bear. You already know where I'm at. Vind ik gewoon heel tof. Dus ik ben ook hen gaan bekijken en bestuderen van oké, maar hoe pakken zij dat dan aan? En toen kwam ik erbij uit. En voorlopig is er nog helaas niks live te spelen. Maar toen kwam ik erbij uit. Oké, ik wil dit doen als een soort trio. Ik ben zelf frontman en ik speel bas. En daar komt een drummer bij, een gitarist bij. En dan een hele show uitgedacht. Toen heb ik 2 jongens gevonden. Die waar ik toevallig vrienden al mee was via de Rock Academy. En daarmee zijn we gaan repeteren. En zijn we eigenlijk gewoon de liedjes eens gaan bekijken. Van oké, maar wat kunnen hier voor partijtjes onder? En toen kwamen we er al snel achter. Het klonk niet dik genoeg, zou ik maar zeggen. Voor puur alleen instrumenten, zou ik maar zeggen. Klassieke instrumenten. Dus toen ben ik naar een andere vriend gegaan. Jerome Lenders. En hij is uiteindelijk ook mijn producer geworden. Dus we hebben eigenlijk afgelopen jaar alle tracks wat gaan uitkomen, hebben we samen uitgewerkt tot het resultaat wat het gaat zijn. En dat werkt ontzettend goed. Dus ik lever de ideetjes aan. Ik schrijf de liedjes dan tegenwoordig op een gitaartje voornamelijk. En daarmee gaan we dan de studio in. En dan werken we dat uit tot een idee-opzetje qua vibe waar we heen willen. En dan ga ik denken, oké, maar dit vind ik wel tof, dit vind ik niet tof. Dus kunnen we misschien iets meer daarheen of iets meer dit. En dan werken we er eigenlijk bij de tijd dat gewoon uit. Dan nemen we de instrumenten, zou ik maar zeggen, op. En dan uiteindelijk gaan we kijken naar de zanglijn. Mijn eerste zanglijn past natuurlijk dan vaak niet helemaal nog bij de richting waar we heen gaan met het nummer. Dus dan ga ik kijken van oké, maar hier kunnen we qua melodie iets aanpassen wat toffer is. Of hier kunnen we iets veranderen in de baspartij. Of laten we het juist heel erg berusten op een baspartij. Of laten we het meer de productie spreken, zou ik zeggen, als leidraad. Ja, zo zijn we eigenlijk te werk gegaan qua muzikale vlak. Ja, dan komt er natuurlijk nog veel meer bij kijken. Want je moet ook die muziek aan de man krijgen bij jullie. En dat kan je niet altijd zelf. Dus toen ben ik gaan uitwerken met eigenlijk een soort EPK'tje maken. En een EPK is een soort bestand, een online iets. Waarin eigenlijk alle informatie staat. Dus de muziek, een persfoto, een biografietje. Eigenlijk allerlei soort informatie die wat je als organisatie of als manager of zo nodig kan hebben. Waarvan je denkt, oké, maar dan kan ik dus snel even kijken. Is dit wat voor mij en vind ik dit tof of vind ik dit niet tof? En toen ben ik eigenlijk allemaal dat soort informatie bij elkaar gaan bundelen. Dus ik ben samen met een vriend van mij een fotostudio ingedoken. En dan hebben we dus persfoto's gemaakt. Ik ben zelf gaan nadenken over het concreet maken van mijn verhaal en mijn motto. Dus ik ben allerlei dingen gaan opschrijven op heel veel briefjes. De hele kamer lag op een gegeven moment onder met oké, maar dit moet erin en die zin moet erin. En dit zijn woorden wat ik er goed bij vind passen. En toen heb ik daar uiteindelijk, na een week lang schrijven, heb ik daar een verhaaltje van gemaakt. Toen had ik dus alles gebundeld. Ik dacht, helemaal top. Dit gaat het worden, zou ik maar zeggen. Dus ik ben met die demo's bij labels en zo langs gegaan. Dat was vanaf september vorig jaar. En in die fase zitten we nu nog steeds, zou ik maar zeggen, dat ik zelf dingen ben gaan aanpassen. En ik wilde eigenlijk het allereerste nummer gaan uitbrengen in december, afgelopen jaar. En toen met corona is dat helaas toch anders gelopen. En maar goed ook, want uiteindelijk is ook aan die track nog best wel wat veranderd. We hebben dus wel al een live productiedag gedaan om live video's te schieten. Ook voor labels in de verdere fase vroeger zei we willen wel weten wat het betekenen. Lijkt ons verstandig als we dat inderdaad live kunnen komen bekijken of in ieder geval nog kunnen terugkijken. Nou, uiteindelijk hebben we via corona toch besloten om het puur alleen te filmen en dat zo te editen dat het gewoon mooi een duidelijk beeld geeft van wat het is. Dus vanuit die fase, we zitten nu gewoon in onderhandeling van oké, wat gaat de toekomst brengen? Ja, laten we hopen op het beste en gewoon hard werken. Vooral gewoon gelukkig zijn met wat ik doe. Dat vind ik gewoon heel belangrijk nu. Ja, we zijn ondertussen 1,5 jaar bezig aan dit project. En met we bedoel ik het hele team wat ik ondertussen rondom Parson heb kunnen bouwen. En mensen die wat er ook gewoon heel enthousiast over zijn. En dat betekent dat op 30 april, dus een vrijdag, komt mijn allereerste single Binge uit. Ik hoop dat jullie die allemaal gaan checken. Ja, dat jullie die ook tof zouden vinden. Dat zou ik natuurlijk helemaal mooi vinden. En dat we gewoon heel erg gaan bouwen aan iets moois. En dat we elkaar mogen gaan zien live weer. Dus bij het spelen, bij optredens, bij meet and greets, allemaal dat soort zaken. Ja, ik hoop jullie gewoon daar te zien. En ik hoop dat dit in ieder geval een goede introductie heeft gegeven aan wat is Parson en hoe gaat het komend jaar eruit zien. Dus ik zou jullie heel graag willen zien bij de volgende Question Time over 2 weken.